Ik ben Dennis Doren uit Marsum en ik ben hier om bezwaar te maken tegen de onevenredige hoge bezuiniging op kunst. Ik begrijp dat er bezuinigd moet worden, maar waarom moet dat allemaal uit de kunsthoek komen, terwijl er andere delen van de samenleving veel minder getroffen worden? Dit is mijn bezwaar. Oké, wat doe ik hier? Ik ga dit in de boom hangen. En dat is het woordje zonde. Zonde dat er zo wordt bezuinigd, zo vreselijk erg wordt bezuinigd op cultuur. Hoi, wij zijn Chris en Jacob de Haan en we gaan naar de bibliotheek daar. En dan gaan wij oelebol uitpluizen. Zeggen we dat goed zo op z'n Fries? Ja, we zijn in echte Fries. Nou ja, wel echt natuurlijk, maar we praten thuis niet. Nou, zeggen we doei. Hotjes. Hoi. Ja, goeiedag. Ik zal even vertellen waarom ik hier ben. Nou, de regering had van om te bezuinigen op cultuur. En het is een fix bedrag worden. 220 miljoen willen ze bezuinigen. En ja, daar ben ik het net mee eens. En zoals de meesten die hier staan er net mee eens binnen. Ook omdat in verhouding valt cultuur heel erg oppakt. En ten opzichte van andere instellingen en dus okay. Nou, ik ben hier te winkel hier met mijn vrouw en ik mis hier de VVD. Wat je nog wil binnen, dat zijn al je mensen van links. En links maakt weer indrugeerd, want de rechtsen die maakt je er helemaal niks van.